Ewa, kijk eens wie er is. Terug is dus hooligan. Ja. Ik heb morgen een belangrijke dag. Ik heb vandaag een beetje uitgerust en even gedeeld van de clip geschoten voor Murat Casita. Er gaat binnenkort een leuke videoclip komen waarin ik dan ook een handje mag hebben. En ik ga daar wel een klein stukje van plaatsen in de, als ik het edit. Zal ik gewoon eventjes een paar kleine momentjes daarvan doen. Maar ja, ik wil natuurlijk ook filmen hoe we vanavond nog even lekker trainen en zo. Even kijken hoe de sfeer is op Fight Club. Ik wil binnenkort ook nog even de andere Fight Clubs gaan bezoeken. Want uiteindelijk, we hebben meer als Fight Club 070 Schilderswijk. We hebben ook Fight Club 070 Kerkduin, Fight Club 070 Monster. En laten we natuurlijk ook onze gasten in Scheveningen niet vergeten. Het is gewoon weer een gezellige boel. Dus mensen, ik ga even mijn dingetje doen. Even snel nog bidden en zo. En kan ik straks met goede moed naar de sportschool toe. Hey, wak, check jullie later. Murat, ga zitten. Nog een keertje. Murat, ga zitten. Nog een keertje. Take, vier. Murat, ga zitten. Nog een keer. Kat. Wacht even. Kat. Murat, ga zitten. Hooligan. Beast. Toi et moi. I'm ready for you. Sowieso. Want jij trekt mensen aan, jongen, met dat knappe kopje van je. Hewa. Ja, oké, zijn schoenen zijn uit, dus vandaag. Hewa. Wat een vlog. Precies, even die kleintjes filmen. 100% top. All day. Hey, kijk all eens, Maghreb. Dima. All day. Oké. Lekker jongens. Hai Ando. Handen hoog. Hey, daar is het views, ja. Hai. Ja. Nu pas tegen. Hey, korte pijn is geen pijn. Ik wil morgen de Ibo in elkaar geslagen. Dus niet jouw hoeren allemaal. Hey. Ibo, je gaat klap krijgen, jongen. Dit is singeling. Hakim singeling. Hij gaat ook knallen, Ibo. Wat de vlog, jongen. Gewoon vechten. Niet ouwe hoeren, vechten, verdomme. Vechten. Kijk dan. Gypsy. Gypsy killer tegen mokro killer. Lekkere type. Naar voren, juist. Kijk, gebruik die massa van je vriend. Hier. Goed, op hier. Hoe je weet, doe je ding. Hooligan is er niet. Kom op, je hebt je lengte mee, verdomme. Hou hem op afstand, juist. En jij in hem kruipen. Lekker. Kom op jongen, je hebt je lengte, hè, goos. Hou hem op afstand. Ik praat wel makkelijk, hè, maar ik wil morgen in elkaar geslagen Ibo, je weet toch? Ja, 3 minuten, vriend. Dat is mijn item, ja natuurlijk. Dat is mijn item, 3 minuten met een afwacht in de ring. Die moet me wel steunen, hè, want ik ga toch klappen. Dus om 11 uur in de ochtend, vriend. Anders kom, laat zien wat Fight Club is.
Wij zijn zijn filmpjes kijken. Ja, toch. We zijn van Feitclub. De bam, broer. Wacht. Training, jongen. Het is voorbij. Stop. Hou die rechts erbij. Ah, dat is het. Mooi. Dan is het anders op. Hij staat aan nou, vriend. Zeg eens even, wat vind jij van hooligan? Hooligan is een strijder. Dan moet je ook kijken naar de camera. Kijk naar de camera, wees de camera. Hij is hij traint heel hard. Elke dag is hij er. Een mooie nieuwe vlog. Ja. Volgen. Wat de vlog, hooligan 070 op YouTube. Wat de vlog, hooligan 070. Yes. Als je dat denkt, ik ga hem ook zeker vinden. Niet vergeten, onze broeder Abdu van GSM Tent. Onze broeder Abdu van de GSM Tent. Abdullah van GSM Tent vergeten wij ook niet. Nee, absoluut. Hey, geen Boniem, maar GSM. Je weet toch? Voor al je reparaties. Voor al je reparaties. Aan je telefoon voor boutgoed. Allemaal bij GSM Tent aan de Kempstraat. Hier, hoppala. Nummer 44. Nummer 44, Kempstraat 44. Ja! Kempstraat 44. Voor al jouw schermen, al jouw dingen. Je weet, deze man die kan ze leveren. Echt waar. Hey, selfie stick. Junge, versteh mich nicht falsch. Ich erzähl nicht, wie cool ich bin. Ich steh für Ost-Berliner Hooligans. Ihr spielt in der Oberliga, ich in der dritten Halbzeit. Die Jungs auf der Schulter, heißt so Sauerkraut und Eis. Und du willst wissen, was hier geht, mein Freund. Oberarme zugescheppert, Ost-Berlin, Junge, Kategorie C, mein Freund. Und es geht jetzt um Kopf und Kragen. In meiner Gegend feiern Hools, wenn sie Rapper von der Bühne schlagen. Denn Videos in den Wald rufst, so kommt's wieder raus. Und wer austeilt, muss einstecken können, so sieht das aus. Du willst mich ficken, hä? Das ist interessant, du Bank. Hier liegen 120 Kilo auf der Hantelbank.
Und sie zücken das Eisen, Rücken wie Tyson. Sie drücken ihr Reifen, es sind verrücktere Zeiten. Und heute ist alles möglich, wirklich kein Ding. Jungs, die gelernt haben, Mauern zu bauen, die tragen heute breit los. Sie nennen mich Müller, Junge, des Osten stolz. Weiß nicht mein, der Osten rollt. Junge, ich bring den Osten hier mit zurück auf die Karte. Der Osten rollt. Na, das sagen wir noch ein Kirche. Ik heb lekker intensief getraind. Morgen is de grote dag. Tegen Ibrahim. Voor hem is het peanuts, maar voor mij is het echt een big ding. Het is niet makkelijk om tegen die jongen te blijven staan. Tuurlijk ben ik nerveus. Maar ik hoop gewoon, je weet toch, dat ik het overleef. En ik ben nog lekker even een vette hap aan het eten. Lekker weer patat, zoals normaal. Ik eet gewoon elke dag patat, want ik vind het gewoon lekker. En, jongens, je weet toch. Hopelijk wordt het wat. Heb ik ook nog een ander vraagje. Wie vindt dat deze vlog elke dag moet? Of wie vindt dat het een paar keer in de week moet? Ik hoor graag jullie reacties. Je weet toch? Dus laat horen wat je ervan vindt. Wil je het een paar keer in de, laat maar zeggen, 2-3 keer in de week? Of wil je hem gewoon elke dag? Laat even jullie mening horen. Ik kan het zeer waarderen. En je weet toch. Nou, ik ga nu editen. Want anders ben ik morgen niet fit. En het moet wel af ook natuurlijk. Mijn vlogje. Dus ik zou zeggen. Mensen. Doe geen dingen die ik ook niet zou doen. Maar dat is verdomd weinig. Tot morgen. Dan zal ik er een stuk anders uitzien. Maar ja. Wat de vlog.